Ik wil eerst even waarom naar Justerjoen en de Aroene Nacht doen regent het flink. Op sommige plekken zelfs 10 mm. En je hoort het daar, het waait een hele storm. Die camera van mij die beweegt zich uit en terug dan ik. Terug die hudde wien je hoort het daar. De zeevogels kwamen met wat meer op het green te zitten en dat betekent het waren gemeen. Nou, zo gemeen zal het net wezen, maar het bloed eerst wel even stevig waaien en het bloed wat wikse volgen. Joen en vannacht. Joen nog kon eens op een bui of een buik of het ligt eruit, maar ik wil weer droege perioden. Vannacht heb ik opkleding steen, ik ga droeg waar steen van vannacht, maar 11 of 12 graden. Maar het waait nog altijd een stevig. Een krachtig onthudde wien in het kustwaardgebied en boven de Marden, een waarschuwing van de wettensporter. Dan terug naar morgen. Morgen wordt een dag maar droegwaar zit nog steeds bij u's droegwaar. Redelijk wat zinnen. Temperaturen zo'n 20 graden. De hegere temperaturen natuurlijk in Smoeken, zuidesten en eersten van de provincie. Maar de wind is er nog altijd een wol. Komt uit het zuidwesten waai en die zal matig en krachtig wezen. De krachtige wind in het kust- en waardgebied. Zetten we terug naar het fruitsjoch, het weekend. Sneeuwen en daar maar een paar buien of buikjes. Een temperatuur om bij de zonnetje of 18 graden hinnen. En zorgen we dan naar snijden, dan kan dat een droege dag worden, maar redelijk wat zinnen. Temperatuur ik wat hoger, zeg gemiddeld om bij de njootje, op plakken 20 of 21 graden. En dan komt die warmte er al wat meer in. Nog meer warmte op Manje, maar zo'n 23 graden als gemiddelde temperatuur in de provincie. Maar op Manje heb ik nog een paar buien of buikjes. Ja, en zo wordt het milder en dat warme waar kan Takkenwieke wel eens terugzetten. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.